Oh, had je te zien? Wat was het? Had je dat gezien? Du wiese scheunsmarcheer. Oh. Kan voor jezelf, ja. Waar is het over? Hoe is het over gaan? Hoe is het over gaan? Waar de janse civiliseerde wereld het over had. En Daar sinds- had je het over. Sinds wanneer telt Stolie tot de geciviliseerde wereld? Moet zo, vreemdgänger. Wat? Vreemdgänger? Ja. Sorry, dadelijk is vreemdgänger even. Oppassen, hè? Wie lang hast du het zus al niet meer gezien? Het zuster is een paar dagen normaal is met zijn niksje. Bijkomen en binnen. Ja, dat zal wel. Maar ik denk niet dat dat door de van Kruis bent. Nee, dat denk ik ook niet. Het moet wel een telefoon inleveren. Anders zou ik al lang maar het van hem gehoord. Ik wist niet wat het door had ingeleverd. Maar door JSM had het zeker niet ingeleverd. Jong Louis, wat bist du hyperkeer? Wat is? Hast du de pillen niet gehad of wat is? Wat pillen? Paul, te veel woord, jong. Dat krijgt er jong net onder de kap. Wat onder de kap? U had echt geen ahnung, hoor. Jong, richt U je had, net zo op. u had echt geen ahnung. Jongen, de laatste stond van de voet had je slagen. Ja? Ja. Jongen, die end is neer. De final curtain. Ja, ik dat chance het duister. Maar waar geen leegheid is, mag ik ze wel voelen. Hältst du de heng maar in je hoorde? Hé jongen, je was hij nog in de gaat vertellen of wat is los? Jongens, u had echt niks gezien, hoor. Nee. U heeft echt onder de steen, Ja. Had van u jennen naar de socials gekeken. Insta, je Zixboog, TikTok. TikTok? Wat is TikTok? Maar rustig. Du bist TikTok. TikTok. Nee, is egal, hè, weet ik, dat doe de mail nog allemaal met de post. Du hoeft geschikt. Ja. Jongens, u had echt niks gezien, hoor. Nee. Ja, daar houd ik me aan vast. Wat is dat? Ja, dat. Ik zal het eens even streamen, het scherm. Streamen? Wat is streamen? Streamen? Zwijnerij? Nee jong, streamen dat is, hij gaat nu via Liedersichertzier op de telefoon en dan gaat dat via VRG en de satellieten, kunt dat hij op het scherm in de Hey, vorm. hey Paul. Verkeerd gewoon. Ja. 5J. Dat is wel jammer, hè? Wat? Dat is zus ik kan kijken. Dat is juist net kan kijken. Ja, nou, dat kunt ze er heen. nou, nog maar eens kijken daar. Nou, ben ik toch gespannen. Oh, wat een water. Wacht, Jonne, ik hoef toch niet te zien. Zo is het is. Ik ben het imamenles in het klooster. Ik ben op de Bahamas met een booster. En wenn ze niet weet hoe dat is wietvoet, menke. Erbarmelijk wietvoet. Toen kom je net weer, wie de tiek van de vod. En dan nog het. Voorlopig kom ik niet meer terug. Du bent het zelf verschoot, du scherpe hinks was ze bis. Mensen, ik heb een plank voor de kop. Ik word vergister. Dacht ze nu werkelijk? Ik heb niet gewerkt. Wie ze hing er die valsche, gepermanente, hoogblonde vloes azoots. Dat Rita, Anita, ik weet dan net niet wie ze hoes. Wie dat zich bij ons in de vod ene komt drinken? Ja, wie zag het nog al warm? Bekendschap maken met haar collega kastelein. En dat met een vette, zwarte, touwgesminkte knibbel. En opgeblazen rode lippen. Die voelen wou de ogen uit haar kop. Ja, en moelen moest ze kennen. Ja, toen dong ze hem de oren van haar kop moelen. Leek ze alleen maar met die praatjespuut, voelen weg op de sofa. En ze is niks. Met vierkante ogen en met een drijmotor te klingen Red Bull hummeke aan. En de Louis, de chaggereer, die wurp zich ook al in de zondaagse figuur. En kan het loentje net laten. Mansluch. Ja, zeker. Nu kijk maar net wie de onschuld van landen.
Dat geldt voor u alle twee. Even, met de Louis had ik niks mee te maken. Maar met dich, nee. Met dich ben ik, wat zanig, word ik getrouwd. Du verstehst mich goed. Ik ga er genoeg van. Ja. Toen was je nog eens richtig doorgezakt met de Louis. Dat zag ze, zo onder kameraden, dat huis ze ook nog eens nodig. En ik, stom schop, drieënde met allebei de voeten. Ik had het gevraagd aan de Louis en de werd nergens gaat van. Dat kan maar één ding betekenen. Du was de ganse nacht bij die vloes. En ik kost het ruiken aan dich. Dat billige Kölnische rioleringswasser. De lippenstift op het hummen. En zoegvlekken in de nak. Vladdige herregodsbedrieger dat ze is. Ja, meld dich maar bij mijn advocaat om de papieren te tekenen. Nou ja, bis dat ze in anger komen of werk has gevangen, kan ze in de vat blijven werken samen en wonen. Daarna wellicht verkloppigter tempel. Proost of nimmer wiederzien. Jo, wat Het is goed, het is goed. Ja, hallo, ho. Het is niks wat hier al naar denkt. Nee, dat zal wel. Dat is genau, wat ze in de Schletterfilmen ook immer sagen. En dan mich als Alibi gebruiken. Du bist zo slechter wie ik. Ja, maar we zijn toch ook op stap geweest samen in de Ritabach? In de Anita-Bach. Even dus een niet de Janse naadje weer. Meester film, gans gereten. Ja, ik ga niet terug. Moest ik eens een beetje weghelpen? Ja. We wonen in de Anita-Bach. En ik ken die twee echt wel eens houden. Het Rita, dat is een stuk weer. Dat is dat met die korte horen. Ja. En het Anita, Ja. dat is dat met die blonde horen. Zo lang, hingen over die show. Oh, dat had de zoegkap. Dat is zoals van Tiek. Ja. Bis het tinnenkop op de Tiek voor ligt. En dan kijk het zo op en dan zegt ze aan mij. Darf ich dann nun bis 12 Uhr blijven en 2 Bier drinken? Of darf ich bis 2 Uhr blijven en 12 Bier drinken? Ik wist niet wat het Süß had gezegd. Wat houdt dat gezegd? Ja, dat weet ik toch ook niet. Oh ja. Maar weet je, hoe ze dat wordt? Ze wordt ongeveer. En toen bist du in de auto gestiegen. Ja. Ja, en dan bist ze hangen. En wil niet hem aangekomen wachten. Dan had ze mij ook moeten vragen. Dat weer niks passeert. Ja, houdt zo wie bloos net in de wagen laten stappen. Wenn ze wil kegelen, moet ze opzetten, wat? Ik snap het niet meer. Wenn ze zich de voet verbrennt, moet ze op de bloren zitten. Maar ik voel niks. Kijk dat. Wenn ze wil zien, dan moet ze ook mienen. Ja. Ja, en je ziet, dat has ze je wel, wat? Jong, mulkeel, du hast ons het eigen brok, wat junke. Ja. Ik ga het in de gaten, joh. Jong, hey, het Süß, dat ligt ons aan het hart. Hey, en de vod, dat is als stamweertje of als tweede heen. Het zit Ja. met de voet in de zon en wie zit hij met de voet in de voet, Ja. met de voet in. Ja. Genau. Ja, geen zoals dat nu nog gaat vertellen, of wie zit dat daar? Vertel, Ja. ik ga niks te vertellen. Ik weet het niet meer. Het enige wat ik weet is dat ik de morgen na die nacht wakker ben geworden in mijn eigen bed. Met mijn eigen kleren aan. Ja, een kopje in de reet aan van soepen. Ik gewoon meer doet al levend. En neben mij, dan nog... Het Anita. Nee, zeg ook Het wat. Süß. Ja, woord maar woord. Nee, een briefje. Oh, Een briefje. Een briefje. En En er stond erop, 0, Suisse Wits, ik ben met de Bila naar Mamelis, Berne en bijkomen. En dan kan ik net bellen, want de telefoon moet ik inleveren. En een angst niks. Nee, alles niks, geen gerust, geen kusje, geen klusje gedrongen, niks, ga niks. Ik weet niet meer hoe heen. Ik kan nog maar één ding doen. Ah, nee. Ik ga mijn vinger op de trein werpen.
Dat brengt toch niks? Ja, we moeten nadenken. Nadenken. Nu ons op het vullen al, dat brengt niks. Hey, gehst du nadenken? Ja. Ik zou nu zeggen, doch die best, wa? Hey, en ik hoop op het verstandigs. Oh ja, en het legaals, alsjeblieft. Oh ja? Ja. Ja. Wat willen we nu hij in de voet al jarenlang? Angerbeer. Oh, Nee, dat meen je niet. Wat willen we hij nu al jarenlang? En jedes jaar vangen we met haar, vangen we uit ze komen en weet het niks. En we nu han voor sturmvrije boede. Ja. Wat willen we allemaal? Een Een Sitzung in de voet. We willen wel een echte Sitzung. Een Sitzung met een prins en een prinses. En artiesten. En een puterrieder. En een elfenrood. En een president. Die ben. Een Sitzung. niet daar. Du das auch mit. Du sollst die kapot werken, du. Ja. Alsof die leven of laat hangt. Ja, ik doe alles wat er tegen mij staat. Zelfs werken. Ja. Ik hoop dat alles wel goed kunt. Genau. Hey, wat zit er voor dichteren, Louis? Oh ja. Ja. Ja, voor dicht, ja. Wat voor mis erin Ja, zit. wat zit er voor dich in? Wat voor mis. Ja. Ik stond dat voor deel. Ik stond dat voor de liefde. Voor de... Ja, en een beetje voor de planten. Ja. En voor de voet. Oh ja. Voor ons samen. Is niks. Vergezever en getjellewiks. Boer is niks. Vergezever en getjellewiks. De hele stad woonde er nul met zus. Met strijd en vregelen zo wie ze zus. Ze worden niet zo lang geleden in de wietschap getrouwd. En houden zich samen zo de zaak opgebouwd. Door nul wordt het voel en honger en tiek. En liet met zijn voelheid het zus in de stiek. De lui zag de nul, begreep ze dat niet. Het Suzie is het Suzie en dan weet ze bescheid. Boer is niks. Vergezever en getjellewiks. Boer is niks. Vergezever en getjellewiks. Het jaar is en corona voorbij. Vod geet weer moppen op eens voorbij. Het zus niet te vingen, geen woord gezag. Dan nul heel zich dom, hou nog niks uitgelach. Het is even voet, het weet wat het deed. Het Suzie is het Suzie en dan weet ze bescheid. Boer is niks. Vergezever en getjellewiks. Boer is niks. Vergezever en getjellewiks. Geen woord zachter nul van zingzwijnerij. Kom de film uit de Bahama's voorbij. Zo kom alles uit, dan nul had ze leed. Het Suzie is het Suzie en dan weet ze bescheid. Boer is niks. Vergezever en getjellewiks. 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 Ik ben wel blij dat ik wel met mag doen, middag. Vind je fijn. Ja, wat moet er vandaan? Het is toch ook maar één voet. En dat bist du. Ja, du bist de Schienein und der Kastelein. Vul eens bij.
Ja. Hey, dat ziet zo, hoor. Ja. Dat moet wel Hu plaatsvinden. Hu. Ja, ja, ja. Ja. Dat kennen we toch maar één ding doen. Dat kennen we maar één ding doen. Het Carlijn. Het Carlijn van Say Yes to the Fest. Weet ze nog? Say Yes to the Fest. Ja. Voor al uw bruiloften en feesten. Wat worden leuk. Doe eens maar echt de kameraad, dat wil ik hebben. Laat mij maar even. Ik bel hem wel even. Nee, ik bel hem wel even. Dan kan ik gewoon nog eens met hem. Het is ook leuk, gek. Carlijn. Voicemail. Och, Ja, hoi Carlijn. Hey met de pap. Wensen nog wits wie dat is. Hey, ik zou eens... hallo, Carlijn. Hè? Hoi. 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 Hoi Leo. Hoi, Carlijn. Hey, wie weet toe dat ik dich niet gauw... Ja, Sterk zo. ik loop goed en ik goed in stem. Zo gaat van... Stemmen, de ja. pielen werken nog allemaal niet. Die verkocht. Wat is? Wat denk jij voor een grafstimmung? Ja. Zijn je een begrafenis? Ja, du fühlst doch direct, was du bist du. Du kennst ze wel zeggen, ja, een begrafenis. Vuur, begraven u, het huwelijk van der Nul en het Suus. Wat, hè? Ja, het Suus, dat zit namelijk in de tropenzon op de Bahama's. En der Nul is heen gebleven in een jammele wiertje verheerlen. Nou, en hè? Ja, Carlijn, ik leg hem alles uit. Maar in elk geval, het zus is vertrokken en vierend u hij de eerste grote voortzetting met grote proclamatie van prinsen en prinsessen. Ja, vanmorgen we vieren, wa? Ja. Hey, corona houdt ons bij de wind, wa? En nu wordt de Ierland mee bij de wind. Och, nul, maar het had echt geen zin om het slachtoffer uit te hangen, hè? Je moest maar zo denken, wenn ergens een duur touw gaat ergens anders weer mijn op. Ja? Ja. En toen komst du binnen. Ja. Ja, daar hemel hadden ze een engel geschikt. Jongens, jij is bleef goed met dat gelamenteer, hè. Doch het. Carlijn. Num doe het heffen, Henk. En ze bleef. Is goed, ja. Ja. Zo'n zitting is me op het lief geschreven. Ja, genau. Ja, dat wil ik genau. wel eens opschrijven. Louis, houd het erin, ja, dat kunt zeker van. Oh, nee, doe door, braaf wat de naast af, joh. Carlijn, du bist der Baas. Sag mich mal, wat ik doen moet. Super. Misschien toch even waarde. Is er niets opgevallen? Had wel nou weer. Nee. Aan Carlijn. Het koud plat. Oh ja. Och, verrek. Ja, het koud plat, joh. Ja. Hou er niet gedacht, hoor. Sorry. Het koud plat. Sorry. Plat. Carlijn. Het zich Kerkruid moeten leren. Het is Kerkruid. Dat is plat. Carlijn, du bist rituarisch verborgen. Bist Jong, dan hou het zich toch juist zo goed Duits kunnen leren, wa? Ja. Jong, du kannst toch ook weer een halve Pruis, man. Kijk. Nee, jong, heerlijk. Großstädtisch is heerlijk. Elegant, schön, fijn, besnaard. Kom, Carlijn. Ja, großstädtisch is niet Duits, wa? Nee. Wat verdomme, nee. Wie is er dat zo gespeeld? Ik hou het tegen niet beter kunnen doen. Ja, ik hoor me wel eraan. Fantastisch. Du als herrlich Dialekt, dat ich mit Holisch han und ihr. Het klonk vreemd, ik huurde niet erbij, dus han ik me het blad geleerd. Ineens gewoon deuren open, wat han ik nu verslopen al die tijd. Ben ik dan nu een andere mens, omdat me mich versteht, zoiets. Kijk, ik weet niet wat ik huur, maar wat ik huur is niet verkeerd. Dat doe uit eigen vrije wil, dicht door het blad has aangeleerd.
het wordt, ding wordt aan in het plat, toch juist een beetje niet. La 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 la. Het klinkt nog wel een beetje gek en soms wie baby zijn. Als in het woord, die wordt aan in het plat, toch juist een beetje niet. Als in het woord, die wordt aan in het plat, toch juist een beetje niet. Als in het woord, die wordt aan in het plat, toch juist een beetje niet. Zo, aan de slag. Ja. Geen tijd te verliezen. Even kijken. Lei. Doe geestig met de buun bemoeien. Zorg dat alles picobello in orde is. En alsjeblieft op tijd verdig. Hè? Geen tijd te verlezen. Jawohl. Eigen kind van een paar uur. Pap. Pap. Muziek. Buitenmarsje, toesjes, de ganse krom. Werp tegen een figuur wie in een rechtige winkbul. Hè? Wat een vrommisch, maar. Ja, ik zal maar doen wat het zegt, hè. Ja. Even kijken. Dan zet ik me even bij dicht aan de dus. Even kijken. Nulle wie komen voor aan artiesten? Artiesten? Ja, Paul Leeuw misschien? tuurlijk. Nou, die er nooit van gehoord. Kent je Zijn dat? dat die van die afgezegde noemen? Ja, dat zijn eigenlijk artiesten. Ja, ja, dat is toch een hele op de Twitterconcours. Nee, dat worden niet Paul en Leeuw. Oh nee. Wat een onzin, besser. Jullie, ik wist niet wat dat is. Ja, maar ik dacht dat van net alsof we hun nog moeten contracteren, dacht ik. Die zijn toch al heen. Ja. Die gaan zo wie het tobakummo. Maar het toch niet ingewikkeld hoe je dat leest. Dus, Paul en Leeuw, hè, check. Even kijken, orkest, och, check. Zaal uitverkocht, och, check. Even kijken, buurtbouw verdig. Dat is bezig. Ja, och, check. Nou, geet de gauzie op, hè. Geet de gauzie op. Hebben we ook nog gehad van andere artiesten dan Paul en Leeuw? Daar kunt Frans even voor nadenken. Nee, daar hebben we geen tijd voor. Dan volgend onderwerp. Geld. Wie komen voor aan geld? Mijn afdeling. Het is mijn afdeling. Ik ga er namelijk al zeg maar, op Vuruzie gewerkt. Ik ben namelijk in de kop al bezig met de VOT 11.0. Oh. Ja, ik ga namelijk vorig jaar ben ik zeg maar, begonnen met zuimpjes planten. Hij in de kelder. Nou, en die zuimpjes, die zijn uitkomen, die zijn gegruid, dat is ze bluit, dat heb ik gedrukt. En hoe kunnen we dat verkopen? Een combi-deal. Ja, hoor je dat? Geweldig, Combi-deal. Ja. Wat een klasse idee. Bij ons in de kelder. Ja. Houdt ze door, had ik niks van gemerkt. Houdt ze geen stroom nodig of stoelen van of water? Had de buren gesponsord? Oh, nee, klasse. Du bent een echte zakenman, hè? Ja, en ik ga nog meer denk ik verkunten, namelijk ook de voetij verhuren als priklocatie. Ik ga een paar van die vakseres, van de datum dat we al op de kopje tikken, die kunt of even nee zetten. Beetje zo van, du hoest niet naar de slechter of de schoester, kom naar de voet voor die booster. Oh ja. Ja, dan had ze die lui wel hij zitten. En wanneer die e-beer drinken, dan drinken die ook 2 beer. Ja. Dat is toch... Ja, echt. Het is iets bij ieder spriets, zullen van jaren, je leest je beer. Ja, hè? Ja, en ik heb ook gaar niks, hè. Nee, we moeten nog zoveel doen. Ook op de socials en alles. Het hoeft toch niet, het is al uitverkocht.
Oh ja. Ja, dat overal. Ja, klopt. Ach, dan hangen we hier en daar nog een poster op. En hè. een Dat is poster, wel- dat is... dat is wel- Weet je wat ik doe? Ik bel mijn beste vriend er Pieter. Oh, Pieter. Dat is zo'n creatief Ja, genie, dat die is- had dat dat- zo dat- onder de dat- pet. Ja, mag je telefoon afnemen? Hallo allemaal. Hallo, Pieter. Hey, hallo Pieter. De jongste, man. Ja, en zeker een stem. En die houden het over een zitting en prinsen en prinsessen. Ja, wie echt vanmorgen wakker wordt, hè. Toen zorg ik me gaan staan met zo'n potje en zo'n lang veer erop. En dan... Wat kijk je er eigenlijk allemaal of je de meeste middag om hebt? Ja, ik ben er weer vanaf. Het zus is vertrokken. En het kunt niet meer terug. En ik ben short. En hè? Lijkt er wel zo. Het gaat erom dat sommige jullie wel eens met de Noorderzon vertrekken. Maar ja, meer zalig net. Nee, dat heb ze gelijk in. En hoe gaan die her, hè? Overal en nergens. Ja. Wie hij de deur uit ging, met het paspoort op het tas, stond ze nog het te streken en wordt bezig met de was. Ze zou ook zo gaan koken, er moest eten op het dus. Ze houden gisteren vlees gehad, dus hui oten ze vis. Ze houden het zo goed, de schoonste kleier aan gelief. En worden directeur bij een of ander groot bedrijf. 2 engelen van Kinger en allebei zo knap. Het meisje wordt precies de man, het jongske krijgt de pap. Maar hij verdween, noem de been. Het was op een maandag, wie hij verdween, nergens heen. De noorderzon scheen. Hij houdt de drang wel dikker en dan ging er honger het mom. Van even met de hondje hoed soms wel neugestraten om. En wend er nuchter heen kwam, loog madame alvast in bed. Ze vrienden zich te vrijen, of hij speelde getter met. Maar nu hou hij genoeg ervan, hij hou genoeg van haar. Ze maakten het niet makkelijk en zijn leven een sleur. Hij wou wel ooit verleven, hij beloofde eeuwig trouw. Maar nu koos hij voor zich en ook misschien een andere vrouw. En hij verdween, noem de been. Het was op een maandag, wie hij verdween, nergens heen. De noorderzon scheen. Hij stapte in de wagen en voer weg van huis. Wie echt nog op de bank loog in een dun satine blouse. En nooit laten nu zich wou naar bed, maar onverwacht ging toen opeens de bel. Het was al midden in de nacht. Ik opende de deur en op zijn knieën zo voor mij. En het door God geschopen mens en de rest dat spreekt voor zich. Ik nam hem met naar binnen en ik liet hem niet meer gaan. Maar bij de foto van zijn vinger liet het niks nog een traan. En hij verscheen aan mijn been. Het was op een maandag, wie hij verscheen aan mijn been. De volle maan scheen. De volle maan scheen. Wat een schön liedje, Pieter. Ja, het is wie het is aan het leven. De ene is in de dood, is de andere... Ja, dat weet ik, Pieter, maar ik wil het, doe het. Tenminste, mensen snappen wat ik bedoel. Ja, nee, natuurlijk. Maar dat is wat mijn opa aus Keulen immer al zat. Het is
wie het is en het kut wie het kut. En het is immer nog jutje jangen. Wat voet is voet. Nou, breuzel toch niet zo. Jongen, het is vast te loven. Stap dich vast in de tiek. Stap dich vast aan de beerkaan. Jij zei toch hier. Ja, dat is ook gelijk eigenlijk, hè. Maar best wel een half bruis, wat. Maar daar is gelijk, de vod had mich nodig. Ja, Nou, kijk nul. En zuren voor het geren. Precies. Pieter, wat houdt ze bij dich? Wordt dat er poster? Ja, Oh, ik heb een toevallig. poster gemaakt. Kijk. Kijk toch eens door. Kijk eens door. Och, super. Kijk eens door. Kijken? Schön waar. Ja, nou, ja. Dan hebben we ophangen. Ja. Lei, zou Stoet even mij kunnen ophangen? Maar zie ik ermee. Zo dat schon. Dankjewel, jongen. Zie. En een hoegheet staat erop, hè? Een hoegheet. Wie komen voor aan een hoegheet? Die zijn ja dun gezien, hè? Ja, dat klopt. Ik vind het wel eens tijd worden voor een prinses. Ja. Sorry. Een prinses? Nee, een Jos willen. Kalein. Hey, het zit er nog zo je traditie. Kijk, en het ambt van prins, dat zijn voor manchen voor geschreven. Oh ja. Kijk, en laat voor eerlijk zien, wenn ze een vrouw kent ze begrijpen, dan kent ze ook toch nul delen. Ach, toe. Zeg, waarom niet een beetje van allebei? Ja. Ja. Wie stelt zich dat dafür? Wie zetten we dat er op de poster? Prins en of prinses gezocht voor alle dames tot en met heren. Daar kom ik niet mee. Zeg, hoe gaat het nu eigenlijk om? Ja, het gaat erom dat ze er steeds met een schön kostuum aan. En met een schön figuur, hè? Ja, en met een mooi schön wit gebit ook. Ja, de jouw mooiste moet zijn. Ja. En veel geld. Ja, wacht even. Vorig jaar zag ze nog wat handig aan veel geld. Het moet ook van niks hier. Ja, joh, natuurlijk moet de van ik ook van ikzelf zien. Klein, weet je wat? Is Miguel wat zo wel? Ik stond met. Die ziet zo moet er komen. Dat is helemaal goed. En weet je wat, Louis? Doe kent de selectie door, hè? Oh, ja, ja. kent ze van mij doen, vind ik prima. Ik denk dat de nudige lui zich melden wanneer ze er poster zien, hè? Anders dat hoop ik, hè? Ja. Oh, zo spannend. En weet dan weer de allereerste vod hoe gaat. Oh, dat zien we dan vanavond wel. Ja. Ja, maar dan een artiest, hè. Kijk, voorhand Paul en Leeuw. Ja, Paul en Leo, ja. En voorhand dat toebakkroom. Ja. Ja, eigenlijk vind ik in een goede zitting, dan moet nog eigenlijk wel een butenridder komen. Butenridder. Hè, weet je? En een butenridder, die zit in zitting zit hij de magie in de soep. Voilà. Ja. Maar weer. We kennen er spasminister voor. Nee, alsjeblieft. Hey. Kom, niet als spasminister. Dat is verrekte schoten, wa? Maar dat moet veel te lang keer. Dat zijn je door je kotter. Hallo, hallo. Hallo. Hallo, zeg. Hallo. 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 Zo, hallo. Hoi. Hallo. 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 Hallo, Hoi, zo. madame, wat kan ik dan voor u doen? Nou, ik liep hij toevallig langs de vod. De wat? Ja, en toen hoorde ik ineens een ganse komische stem. Stem? Ja, en die stem zag, ging dan naar binnen. De beste geboren prinses. Ja. Inderdaad. Nou, Hallo, zeg. Inderdaad. Dat is hoe je het leven dronk leeft. Prinses? Ja, maar ja, joh, de ballotage is natuurlijk enorm streng. Oh, maar ik heb een calabash. Ik heb zelfs 3 calabasten. Nee, dat mag ik niet. De keuring. De keuring is enorm streng. Gest dich mich keuren? Zeg maar, ik wil wel heel erg leren prinses worden. Dat droom ik al zo lang van. Hè. Ich hab gedrömt vannacht, ich war de prinses. Ja. Prinses moet natuurlijk het kennen. Kent ze überhaupt moeilijk? Oh, ja, dat ken ik. Ja, sorry dat ik ook zo maar de vod kwam ingevallen, hè. Alhoewel, als ik had geweten dat hij zoveel knappe mannen zocht, hè. Hallo, zeg. Ja, de dames zien ook leuk, hoor. Weet je zal het niet willen geloven. En ik snap het zelf ook niet. Want ik heb echt alles met alles. Ja. En toch ben ik nog altijd alleen.
Ja, ik snap het ook niet. En ik heb al van alles geprobeerd om aan een maan te komen. Van alles. Ja, zo ben ik op tweede hemelvaartsdag bij mij voor de deur op de stoep gaan zitten. Met een kratje jubilairtjes. Ja, want mannen weten waarom. Je had eigen gemaakte ballen erbij. Half om half. En daar zat ik in mijn luchtigste kletsje. De ganse zomer. Ja. Daar lieverde niks op. Gewoon blijven zitten, zegt de buurvrouw. Want Limburgs mooiste. Ik heb een van deze dagen voorbij. Ik denk, maar die is voor mij. Maar dat waren zo'n 8000 mannen. Op zoveel ballen had ik gar niet gerekend. En er waren best fraaie exemplaren bij. Allemaal strak in het wielrenpakje. Alles erop en eraan. Dat had ik in de gauwigheid wel gezien. Ik dacht, daar ga niks op fluiten. Ja, zelfs mijn fluit deed je niet. Jarenlang ben ik gaan kiezen. Door gans Limburg. Ja, dat is alles om aan de maan te komen. Hè. En overal waar een maan. En de dorpsgek. Ja. En alle vrouwen waren natuurlijk gek op hem, hè? Maar dan gaan ze nog roepen. Rammelen met die zak. Ja. Zo gaat seksen toch niet, hè? Ja. Enfin, ik had inmiddels mijn ganse voorraadkast vol staan met pakken koffie, suiker, ingeblikte ananas. En salamiworst. Maar nog geen maan. En toen heb ik het gans anders geprobeerd. Ik dacht, ik hang een advertentie op. Bij de Lidl. En de Action. Met foto. En dat had ik beter... Nee, zus, nee, niet kunnen doen, inderdaad. Ja, jawel, mevrouw, ik word wel versierd. Met een dikke zwarte veelstif. En een snor. Op mijn lip. Je snapt wel aan manier hoe je dat voelt, hè? Ja. Ik raakte steeds meer gespannen. Ik sleep niet meer en ik had inmiddels een bloeddruk van over de 200. En toen heb ik een advertentie gezet in de Gezet. Ja, dat probeert alles, hè. Ja, want zo ben ik ook aan mijn eerste uitje gekomen. Een Fiat 500. O69 met skyleren bekleding, tweede boetespiegel, radiocassetten recorder, schuifdak en, niet onbelangrijk, een trekhok. Ik had dit gekocht van de Eidmanneke en die was nooit boete gekomen. Ik bedoel de auto, hè. In de Gezet had ik laten zetten, goed uitziende, zelfstandige, volslanke, jonge vrouw, helemaal in de bloei van het leven, zoekt dito man. Andere naam is ook goed. Leeftijd niet belangrijk, huwelijk niet uitgesloten, reacties alleen met foto. Ja, het oog wil het oog gaat, hè. Mijn hobby's, tuinieren, lekker eten, vissen, broodheringen en scampi's. Scampi's in kapotte garnalen. Verder doe ik intensief aan sport en lees ik graag. Kijk, de moesten lezen gaat uitdagen. Dat moest een beetje prikkelen, nieuwsgierig maken hè? En de baan shoppen. Maar daar hoef je kloeten van te kloppen. Ja, ik doe wel aan sport. Denksport. Tenminste, dat denk ik. En lezen, dat dan niet alleen in bed. Ik dan alles alleen. Wie ziet dat dan? Wie zag dat dan? Je kent het probleem. Ja. Zo fijn als ze werd zoals ze niet een enige best had. Maar toen, nog geen week later, 's morgens vroeg, een kwartier na 7, ineens een vrachtwagen van de DHL met aanhanger voor de deur.
De chauffeur begint de ene naar de andere grote zak uit te laaien. Die loopt naar mijn voordeur. Die duikt op mijn bal. Ik ben een rot van onder mijn nekje. In mijn nekje. Oh. Zo'n gevalletje. Van Christine. Van Le Duc. Ja? Ja, het kost gaat met een opzog gaat. Ik dan open. En toen, de chauffeur. Oei, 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 jam, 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 jam. Het voort tot het kraaide, maar daar brak me de zweet van uit. Goed, gespierd, een stoere kaakling, de haren strak in de zel. En op zijn arm, zo'n arm, stond de tattoos. Ja. Hey, groeten uit 3 landen, punt. En daaronder nog eens ten Doolhof. En daar een hart. En daarin Gordon forever. Oh, dat was verrekte jammer. Maar goed, ik had wel zo'n 1100 brieven gekregen. 1100. En eerst ben ik die allemaal gaan selecteren. Op grootte, op kleur, op handschrift en, niet onbelangrijk, op reuk. Ik heb een neuste kwaliteit. En na een hele strenge selectie, ik had de lat echt hoog liggen, toen had ik nog zo'n 100 brieven over. En toen ben ik gaan lezen. En het meeste verbaas ik me over die onnuzele brieven. Hè? Van die mannen die het dan niet gaan begrepen hebben. Hè? En dat is misschien niet leuk om te zeggen, maar de meest onnuzele brieven komen van mannen van hij uit Helle. Ja, ik kan toeval zien. Zo schreef Erne dat er mich wel eens 50 tinte gries wou komen demonstreren. Ik heb hem druk geschreven. Ik heb geschreven beste Fons Damen. Huh? Is bekend, hè? Ik zeg, ik zoek een relatie, geen schilder. Zij snap het dan toch niet, Hans? Nou, dat schreef nog Erne. Die wou wel eens tussen mijn bloemen komen schoffelen. Dat heb ik ook teruggeschreven. Ik heb geschreven, beste Leo Fiddelaars. Ik zoek een man, geen tuinman. Zie toch gemiste kansen, zo gaat dat. En ik krijg nog een brief. Krijg je nog meer, maar als ik eraan denk. Die kan me voorstellen, dat wil je niet geloven. Die wonen second love date. Dat is helemaal één allebei. Ja, heb je er iets van gehoord? De second love date. Dan hebben ze toen al een mokkel voor de lasten. En dan zoeken ze nog een erbij voor de lusten. Maar ik mag zijn naam helemaal niet noemen. Dat ik er niet op inging, dat mocht je niet zeggen, maar ja, je kunt dat toch niet, dat is niet van nee. Zit je nieuwsgierig? Ja? Maar niks zeggen, hè. Vernoos? Ja? Nee, niks zeggen, hè, niks zeggen. Nee, ik heb een druk geschreven, ik zeg, beste Verre, dat is heel verleidelijk, maar ik wil alles of niets. Ja, zo ja, maar zo gaat het. Echt gemiste kansen. Maar goed, wie al zag. Oh nee, dat schreef nog een, luister. Voor een van 86. Die wou zijn pieringske wel eens even komen uitgroeien. Een musseltjes proberen te vangen. En als hij gaat vissen, dan zie je dat mosselen. Verras me daar met een poste kibbeling of zo, hè? Maar het zijn niet alleen maar ouderen die schrijven nu. Ik krijg ook brieven van jonge mannen. En jonglui, die zien veel directer. To the point. Dat is Engels. Ja. Die zijn recht van straat, die gaan nog recht op het doel af, die schrikken uit het vertrek. Die zijn ongeremd. Zo schreef Erne in zijn brief dat hij eens een gooi beurt wou. Ik dacht, poepoe. Nee, maar die kunt mij niet weg. Die laat ik komen.
Maar goed, om kort verhaal lang te maken. Het kwam tot een afspraak. Ik was 's morgens al op van de zenuwen. 2 nachten niet geslapen. Uitslag in mijn gezicht. Camouflage stif op mijn pukkelen. Ik sta naartoe. Ik sta voor die deur. Nerveus. Om zenuwachtig van te worden. Het lukt me maar juist om op die bel te duwen en heel dit open. Zo'n stukje, ik loer. Ik zeg, hallo, zo. Hij kijkt me aan en hij vroeg, kom zie voor die goede beurt. En ik, dan kom maar achter me aan. En ik, oké. En toen duwde hij me in de dwil en dan met de fles alles reinigen in de hand. Ja. Ja, snap je dat? Ik heb de hele nacht liggen janken. Ja. En de dag daarna ben ik naar de huisarts gegaan. Dat snap het ook niet. Ik zeg, dokter, ik ben kapot. Ik voel me zo gelaaien, zo opgeblazen. En volgens hem heb ik last van opgekropte romantiek. Ja. En toen gaf hij me gat. Plaspillen. Ja. Helpen niet. En toen dacht ik, het wordt tijd dat ze gaat moderner wordt. Dat ze gaat met een tijd met gist. Dat ze gaat daten via dat geswipe, weet je wel. Zo op dat Tinderlex, wat is dat allemaal. Maar dat is nog niet zo eenvoudig. Nee, hè? Daar komen allemaal regels bij kijken. Ja. Want om een date te kunnen regelen, is het in de regel zo dat ze goede kennis moet hebben van de regelgeving. Want als ze een date verkeerd regelt, dan gaat het verkeerd. En dan moet er wel regels voldoen om te kunnen regelen dat ze de date maas gaan regelen. Begin altijd met het lezen van de regels in het reglement. Dan moet de regel voor regel doen. Die normaal gesproken is het redelijk te regelen, maar ik heb dat niet geregeld. Ik heb de neiging tussen de regels door te lezen. Ja, dat was me veel te ingewikkeld. Ja. Ik was ten einde raad. En toen dacht ik, het rommelt dadelijk zit ik in een andere woning. En ben ik nog alleen. En daarom ging ik maar eens naar een bal voor een. Nou, er zijn er meer geweest. Ik ging naar Maasmechelen. Ik loop daar naar binnen en daar zag ik geen kloeten. En het rookte naar oude parfum en zweet. Maar ik dacht, hij is de lotgenoot. Als ik uit aan de maan gekomen, dan is dat hij. Wie ik had geweend waar aan dat bitteke leeg wasmachine stond in de pal van mijn neus. Ik had hem wel al geroken. Hij kon vragen of ik wou dansen. En hij ging wel even gaan pleetjes voor ons regelen. Eerst kwam, kissen mee, kwik. Ik denk, oké, we gaan op 10 toe. En toen het volgende nummer. Kom vanavond bij mij. Ik denk, dit moet niet gekker worden. En toen het bekende nummer, dat hele bekende nummer. Ah, jawel, prachtig nummer, prachtig. En een wereldhit, jawel, je kent het allemaal. Van Roy Black. Ganz im Schweiß mit einem Blumenstrauß, so siehst du. Zo, prachtig nummer, prachtig. Ho, manneke, ho, zeg ik. En nu ga ik een pleetje voor ons tweekes regelen. Maar vanavond heb ik just, ja. Ja, je snapt het, maar die snapt het niet. Van alle teleurstellingen had ik echt kop ingekregen. En ik wou erover praten. Maar niet met een psychiater. En op aanraaien van de buurvrouw heb ik me toen bij bol.com een luisterend oor besteld. Stille Henkie. De bezorgde dienst. Die kwam me brengen. In slappe toestand. Ik heb hem in een pyjama gekocht.
En toen heb ik hem iedere avond voorgelezen. En hem alles verteld, alles. Maar op een morgen waar Henkie niet meer. Ik had hem kapot gelegen. Kunt je me nog volgen? Maar nu moet ik toch even afronden, want ik had u nog zoveel willen vertellen, maar ik heb dadelijk nog een date. Ja, een hele spannende date. Met de keuringsarts. Van de Vod. Maar dat wist je al. Maar goed, van nu af, dames. En vooral hier, hè. Al af. Als dat zo kennen. Vastenavond samen. Wat een geweldige buurt. Toen best geslaagd voor de zitting. Wie geslaagd? Ja. Moet het er direct nog eens optreden? Het publiek had het al gezien, hoor. Ik denk dat eenmaal is hij nog wat. Ja. Nee, van jouw buurt. Maar eenmaal is hij nog. Kom, doe maar. Ik vind alles goed. Ja, kom maar. Als ik bij me ben, Ja, kom maar. weet je, als ik me gaat inspecteren, laat ik me helemaal geweren. Ja. Zo, du bist dan met mij geen chance, man. Ja, even voor de duidelijkheid. Ik ben namelijk beloofd. En ja, Jod, weet je, ja, het kan heen. Maar het Carlijn ziet mich meestal niet storen. Weet je, en weet je wat het is? Ja, dan vrouw hier nog bij het zien op. Weet je, dan weet ik nog niet meer. Hast du nu jetzt bij je? Was du? Ik weet het toch niet meer. Maar, wat je leert, was niet de buurt en het kind en het badenwasser direct voetschudden. Wie hou af. We hebben nog genoeg te doen. Denk alsjeblieft liever nog over een elfenrood. Wie kregen we een elfenrood bij? Een elfenrood. Moeten we er überhaupt hebben? Ja, zeker moeten we een elfenrood aan. Zeker weten. Een elfenrood. Een zitsung ohne rood is wie een tampon ohne rood. Nee, wat een liedje. Het steekt er nog. Nou. Ik heb toch net 6 net. Geen elfenrood dus. De eer voor dat mag bijeen, hè? Nou, weet je, verken het toch gewoon van die poppencup te neerhangen. Nee, maar... Het maakt toch je verschil, Maar we hadden een president of zo, een oppervot. En een president moet er van. Ja. Een votte kruifer. Nee, een votte putser. Een vot. Maar dat moet er wel bouwen in een verkeerde croisier. Net lang, hè? Door dekkingsbellen. Wauw, wat is dat telefoon? Ja, zeker, jongens. Zukse verhalen verwoord, je het lekkers. Dat zukt niet lang. Hij steekt er dekkers. Ja. Nee, maar kijk, ik weet dat ik niet je mis kan werden in de voet was. Dus ik wou op heen varen naar Heerlen. En ik had me toen omgedraaid, want ik wou verkeerd. Ja. En toen dacht ik van, dan vaar je weer naar heen en toen ging ik stemmen. Weer die stem. Ik stem, die zei, vaar toch je weer naar Heerlen terug. Die zoeken door naar Elverwoord, president. Kijk, en hij is stonnig. Hoef niet lang te zoeken, maar jongen. Hey, waar is het thuis? Ja, weet je, dat vertel ik. Ik speel er nog. Laat we zeggen, het zus hou als het ware, zeg maar, de naast vol van de voetlaar in de voet. Maar dan heb ik het nog even loeser. Ziet het is. Du bist de allereerste president van de allereerste poppencup-sitzung in de voet. In de voet. Geweldig! Stel ze heeft niet zoveel vuur of hand ze dich niet geer. Steekt ze immer hängen aan en kriegt ze nooit ze beer. Wees ze nooit ze promoveren of has ze nooit een schwein. Neem dan de gouden rood van ons en kom bij de verein. Dan geeft voor dich de leupenhoed en lap je ze dich af. Du bist de stolz van de verein en du
schreist al af. Manslu met kapjes zijn in zich in hun soort. Nu maakt ik voetgang aan, zie dat kunt er elve rood. Manslu met kapjes, gewichtig en een frak. De koningen van carnaval, de vaste lovenskak. Manslu met kapjes zijn in zich in hun soort. Nu maakt ik voetgang aan, zie dat kunt er elve rood. Manslu met kapjes, gewichtig en een frak. De koningen van carnaval, de vaste lovenskak. Haste nooit het laatste woord, ging veren in die vod. Klatsje op zijn plaatsjesbaks, lukt ze niet zo vlot. Haste garoet geen figuur of geen slanke lijn. Daar hangt een ringmedaille en kom bij de verein. Daar geeft voor dichter leupenhoed en lepje zinnig af. Een hoedhangbred van de verein en doe schrijs al af. Mans nu met kapjes zit in zich in hun soort. Nu maakt ik voetgang aan, zie dat kunt er elve rood. Mans nu met kapjes, gewichtig en een frak. De koningen van carnaval, de vaste lovenskak. Ja, mans nu met kapjes zit in zich in hun soort. Nu maakt ik voetgang aan, zie dat kunt er elve rood. Mans nu met kapjes, gewichtig en een frak. De koningen van carnaval, de vaste lovenskak. Want carnaval is parodie, men op zich op de hak. Wie met zichzelf niet lachen kan, de wereld vanzelf kak. Manslu met kapjes zit in zich in een soort. Nu maakt die voetgang aan, zie dat kunt er elve rood. Manslu met kapjes, gewichtig en een frak. De koningen van carnaval, de vaste lovenskak. Ja, Manslu met kapjes zit in zich in een soort. Nu maakt die voetgang aan, zie dat kunt er elve rood. Manslu met kapjes, gewichtig en een frak. De koningen van carnaval, de vaste lovenskak. Hey. Ah, klasse, klasse. Ja. Wat kan ik in je drinken voor mijn paus? Zo, een beetje lieg. En wenn er niet leuk vindt, bis morgen. Das allererste Eierfurt-Sitzung mit der dreimal kräftig der Furt. Der Furt. Der Furt. In naam van de Furt en van mich in het bijzonder hees ik iedereen en mich als eerste en u daarna van harte welkom. Weihnacht, het ligt wel laatste avondmaal, wa? Wieso? Ja, wat zijn dat voor poppenkap? En even voor mij, vindt ze het überhaupt een beetje leuk? Ja, wat meinst du da? Dat zijn die je zich bescheid, maar dat ligt niet erop. Vastelovend is niet om te laag. Nee. Dat weet ze dat alvast. Also, zou ik zeggen, ik zal het publikum eerst het even bekend maken met de allereerste vice-president van de Voet, uit Carlijn. Dank u, president. Leef volk van de Voet. Het is voor mij een onmetelijke eer
vandaag mijn allereerste persoonlijke vice-presidentorde te durven uitreiken. En ik ga nog uitreiken aan niemand minder dan een president. Hoi! Voor die onvergetelijke en onmetelijke diensten voor de vaste loven in de vod. Danke, Fietze, danke. Hartelijk dank. Ja? Ik zal deze vodorde met stolz dragen. En ook ik natuurlijk zal mijn allereerste vodpresidentenorde van de Hinge-Herjot Vod eerste zitzung overrekken aan mijn fietsen. En ja zeker, du Krisemoch. Ik hoop dat du door internationale vastelovende heerlen blitz onderstützen en ook natuurlijk de vod in het bijzonders hij met de vasteloven en het toesjeer voor de fietsen. Leef volk van de vod, laten we dan uitbrengen op de fris gedecoreerde en driemaal krachtig de vod. Hallo! De president! Nog iets! Oh, wie? Komt ze zo ongerepen hangen? Jongen, dit is voor de core business. Meen ze dit? Het zal mir real zijn, wenn ich mal der Putschorde von Carlijn krieg. Ja, ik moet zeggen, lieve dames en heren, dat programma is bis nun zo al geslaagd. Wat een geweldige programma gehad, maar ik geef hier het woord. Want, als ik hier eens even vraag, verkrijgt natuurlijk ook een prins of een prinses. Ja. Louis, dus wie is het met de prins of de prinses? President, als voorzitter en inzicht jurylid. Kan ik u vertellen dat ik die zwoortaak op mijn show heb genomen? Zeker. Don't worry. Don't worry. Lieve Louis, bij dich is het de jou heng. Wens ze de heng maar heen houdt. En een schrik voor zeker in de voet, wat dan weet ze. Dat klinkt een beetje komisch, wat er nou eens aan. Jut, ik ben president, dus ik ben sowieso komisch. Ja. En het freut mich in het bijzonder om als wierd Stop. en... Du bist wahrscheinlich dan de Jan Kinger in het dokter. Du bist schuld, dan voor je sowieso je een helft woord aan. Ja, die koeten hun ringje wissen, niet combineren met het woordje voet. Dan jeder tweede woord, hij hing haar, het voet is voet. Hey, wat? Wat een schijnheilige zeuks, wa. Wat een schijnheilige zeuks, dat wa. Ze had wel alle een 10 rittenkaart bij de Anita-Bach. Wordt het de Rita-Bach? De Anita-Bach. Sag maar, ik wil wel even de poppen aan ik voorstellen. Want je probeert hem zoveel mogelijk volk toch op de buurt te krijgen. En van u, als je ziet, is het in de linkerzijde. Door Slufjens, door Frits Pelt. En achter de voormalige burgemeester van Heerlen. Die is thans op het provinciehuis het Sloffen. Jongen, jeden jaar allemaal, amuseer terug. Ja, met er nu staat, dat zal er wel zo zien. En aan de rechterzijde van u zie je, ja, 2 Kemphanen haben van dort gezaten, links en rechts. De Huismans en de Leers, die verstehen zich nooit. Maar hey, bij ons hingen er allemaal een stuk schwaal. Maar we hadden wel voor gezorgd dat er kunstler, wel wel bij de termen die op die bank maar met die dikke vrouw nu bezig is om te boetseren. De man van ertussen gezaten. En toen ik zin en huur, jede job met hun. Dus jongen, hotbol, amuseer ik hier. Dus lassen we ons roepen op die papier. Dat lijkt me niet. Om voor papieren cup gaat uit te roepen, die liggen morgen in de draaksbak. Oh ja. Pappendekkele klootskup. Ja. President, ik vind dat het tijd wordt voor artiesten. Ja. Wat staat op het programma? Op dat programma zit het beste duo van Heerlen en de omstreek. De dorpsjekker! Ja, Nee, Louis. Nee. Laat ik zeggen, het beste duo van Heerlen
is Paul en Leo. Dames, gefeliciteerde punten. Dat hoeft niet, die zitten al door. Oh ja. De nober komen vroeg, zag jong Geese met de spaarkloep het carnavalsfest. Ik hang nog in kade en ik nu negeer met de stoudig is zulk voor de rest. Het leeg van de wirtschaft, dat baken van spas, dat longde hun bis avontuur. Jong komt weer goed in, want het is al begos en wensen niet de schonig vuur. De knie bij de kerstmis, zo voelt hij zich door. De zakken der nober, jong toch ik ben door. Zing la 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 en zing ho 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 ho. En schokkel maar heen en weer. Steek snap op commando, de heng in de lucht. En schravel maar heen en weer. Zing la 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 en zing ho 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 ho. En hoe zit ning rij door de zaal. Vroegen ze dicht, jong, wat vindt ze ervan? En dan zei ze, dat is toch egal. Kom morgen ze binnen, begos al het vest. Het eerste dat smakte zo goed. En het houden toe in de hoed op de kop. Waar immers wat neven hem zoet. Ik wou nog een schminken met lippenstift voeren, gemetend aan Aldo Germet. Ik kalde met vreemde en lachte gedaan, en alleen zie je finaal afgezwit. Beschreden had hij was te lovend gevier, en zong wat er nober hem hu hou gelier. Zing la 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 en zing ho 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 ho, en schokkel maar heen en weer. Steek snap op commando, de heng in de lucht en schravel maar geen op en neer. Zing tra la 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 en zing ho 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 ho. En hoe ze ning rijdt door de zaal. En vroegen ze dicht, jong, wat vindt ze ervan? En dan zegt ze, dat is toch egal. Toch komt nog vol muziek, de biertje verleeg. De bakken nog gluien, tezamen op weg. Bij het lied van de lampenpoort bleef hij constoor. Voor hem had niet en niet voor ieder gedoor. Zing la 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 la. Ja la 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 la. Zing la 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 en zing ho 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 ho. En hoe zit ning rijdt door de zaal. En vroegen ze dicht, jong, wat vindt ze ervan? En dan zei ze, dat is toch egal. En vroeg mich door over, wat vond ze ervan? En dan zei ze, voor fenomenaal. Wat een geweldig duo, jongens. Wat zit u er toch, Jut? Ik moet zeggen, onder het pievenzwam combo worden nergens. Maar Jut, u had het geweldig gedaan. Jut niet zitten en kriet hij van mijn fietsen. Oh, wacht even. Wacht even. Nee, wacht even. Dus ik kreeg eerst een voetorde van ons. Komt naar vuren, pak de stem zelf en wat het kalender fietsen kunt niet tragen. Doe maar zelf om. Had hem zelf op. Kom naar vuren, ook toe Leo. Ook toe, is een van de eerste. Alaaf. Hang me op. Dat is de eigen voetorde zelf moet omhangen. Zo. Ja, sorry hoor, maar du hebt me toch nog niet vertellen dat die twee, die hebben bestemd nog 10 keer hun zeggen, iedere keer komen en behangen werden en bedankt werden. Louis, du verhoorns Osterprogramm. Ik verhoor niet dat programma. Dit is Hinger in Huiertvoet. Dit is al 15 jaar dezelfde schele zeven. Du meinst toch niet dat ik hij heb verhoord, wa? Ja,
we willen zo fietsen. Wie geht het met dat programma weer? Ja, president, nu op het programma staat het Sylvia en dat had een onval gehad. Wat een onval? Ja, dat is gevallen. Een gevallen vrouw. Nee. Een gevallen vrouw. Leeft het nog? Is zo reëel. Is zo reëel. Ik meen, wat een elend. Maar ja, we hadden hem al je hoe het was. Precies. Geen En kwik waarom hier. biedt er een aan je kant? Ik vind mezelf wel een natuurtalent. Maar misschien Wat? hier. Dat jet voor mij en dat zuift op een nog hier. Luister, met u valt geen kleur op. Zwieg. Wat? Zwieg je wel. Kijk, veel moeten natuurlijk nun weer. Wat gaat passeren? Krijgt voor een nieuwe in de punt? Ja. Wat? Ja. Ja? Ja. Ik en dan al 400 graden verlaat. En dan wat gaat hij zo vanaf? En dan nul. Der wil zich nämlich die kans niet lossen. Nee, Hij als hofnar Nee. de lu in zijn speel te lossen kijken. Nee. Ja. Hij wil onder het mom van ik ben maar een hofnar en wie ook niks in de kop. Wil ik hier hij vuur de lu door. Dus president, kondige maar de hofnar die de lu in zijn speel zie je mea culpa liet zien. Ha! Leef voor de kroeveren en voor de kroeverinneren. Jarige aandacht voor de hofnacht, die eigenlijk te diep in de speel had gekeken. Never het putje had gepinkeld en nu met zichzelf in de ganse wereld gaat afrekenen. Daar begeren een puttenmars en een klatschmars voor de hofnacht. Nou. Applaus, ja zeker. Geweldige opkomst. Geweldig. Zeg dan weer. Ja. Als hofnar ben ik bekend en reis ik met kal door stad en lang. Ik kristalleer en toon die wereld wat mich kwelt en mich bevelt. Hier. Maar nu pas op, mijn spiegel, er is gewis een wonger. Die kijkt in uw ziel, ganz diep naar ongen. Het noemde zich Anita. En het woord zemmelijk heet. En ik zo aan de bar met de kop vol zweet. Toen vong dat A op zijn kruk te wiebelen. En het begon bij mij in de boeg ook al te kriebelen. Het kwam kort erbij. Wie een vloes. Eén kneupje open. 2 kneupjes open van zijn blouse. Het schuifde het rukske over de knieën. Man, dat hoog het erbij je. Wat deed het Anita nou met die hank? Ik verleer nog, je bekend me verstank. Der had je lange in een kelder gezeten, denk ik. En ik ga nog eens wat om je zat, maar één red niet meer. Wenn der sich mal nicht gespritzt hat von die Vaccins war. Maar daar had je sowieso länger aangestaan wieder verstanden, wo du sie denkst. Ich sage, dann stell ich dafür. En ik denk, der verzeiht, hey, auf doch ein Witzchen. Oh, hier. En wat dan nu? Alle knoopjes schudt los. En toen zag ik nog 2 mega tattoos van Paul en Leeuw op de borst. Wat had het Anita met mij gedaan en ik met hem wel te verstoren. Het was al vroeg in de morgen
Toen hoorde ik het klokgebeier. En het Anita ging met die hand... Ja, Nul! De kleier. Nul! Du bist in der Hoffnach aus het richtige Blut. En in de Spiegel siehst du het jut. Jeft dat Ding nu maar an mich. Zie ich in einer Welt an dich. De Welt van vaste loven en plezier. De Welt van de voet en die lesje beer. Ja. Präsident, du Leiter, ich jeft die geen Hoffnach. Die is fertig. Jan weiter, Jan weiter. Danke, Louis, danke, Hofnach. En applaus voor onze Hofnach. Lieve Louis, du... Lieve Nul, du bist in der Hofnach aus der F. Ich muss sagen, du kriegst von meiner Vize, meine eerste president der Voetorde. Ja, maar een raver. En dan hengt ze hem even persoonlijk om. En dan moet ik zeggen, nou, geweldig, kerel. Wie stond ik door je blouse jaar voor has? Geweldig. En daarna, wenn ze die voetorde has, hou af, Jan, hingen de park, je hebt jetzt te drinken, buitenmars. En applaus, ja, buitenmars. Los jaar, hingen de park door u te heen. Ja, fijn. Jongen, echt hoor. Als president van de Sondervoorjaarse Voetsitzung kan ik alleen maar zeggen, lief meisje en jongen, ik geef het woord aan de fietsen. Dank president. President, leef volk van de Voet. Het is voor mij een ongelooflijk grote eer om onze nieuwste staat te durven aankondigen. Wie ouder, wie meer power. Dat is zo richtig op het lief geschreven. Dat is dan niet een kleine slaagtoebel, dat gaat hij over de kruk de klote. Jawel. En ik zal het je nog sterker vertellen. Het is een Maastrichterstad. Nee, de Jans koer met Schengen. Nee. Onze stad is een stad voor zich alleen, wa? Op Maastricht. En alleen. Dat is ja. meer wie genoeg. Vrouwlui zit nu aan de rij, hè? Dat is nog eens het anders dan wie een manslui jongereer wordt, immer, hè? Mijn tante Mina zieliger, dat is al immer. Vrouwen zijn wie rozen. Wie langer ze groeien, wie schöner ze bloeien. En manslui zijn wie bananen. Wie langer ze liggen, wie voeler ze werden. Ja, lief dames en heren. Zullen we dan maar eens... Ja, los hem daar komen. Verkallen hij over de koningin, de queen, de patrones van het Limburgse levensleed. Beschermheilige van alle Limburgse artiesten onder de 1,5 meter. Een gouden keeltje. De zangeres zonder naam. Nee, het Beppie. Ik heb gedroomd vannacht, ik was de prinses. Wou ik niet verlaat, de zesteres. Want ik hield van uitgaan en stond aan het buffet. En danste geren in de Polonaise met. Ik
prinses. Toch word ik niet verlaat, de zesteres. Want ik heel van uitgaan en stond op buffet. En danste geren in de Polonaise met. Ik heel van uitgaan en kon niet meer stoppen. En amuseerde mich met mijn grauwe kroontje op. Ik heb gedroomd vannacht, ik word de prinses. Toch word ik niet verlaat, de zesteres. Want ik heel van uitgaan en stond op buffet. En danste geren in de Polonaise met. Ik heel van uitgaan en kon niet meer stoppen. En amuseerde mich met mijn gouden kroontje op. En amuseerde mich met mijn gouden kroontje op. Hand voor je hammer. Wat zegt ze? Dat voor je hand hangt. Had hem in je hand. Zal ik die eens gaan vertellen? Als die zo'n snoetsen bij snijden, nee, ja, onder buffet, dan verzuis ik ze dadelijk heen dat ze in de tweede strofe gaan om je vuurkeuns. En dat wordt laat me slees. Zeg je dat maar. Damespower, hè? Zo. Oké, dan... Ze nog gaat? Oh. Zo is Sarah. Ja, Geduld, ja, hè? maar door. Ga maar door, Beppie. Op zoek naar het geluk kwam ik dich tegen. Die droom schat aan de bar, was schat verlegen. Ik was al gauw op dich verliefd, dat wil ik weten. Ik zag, stel tegen dich, blijf maar bij mij. Nog zo lang, kom in mijn arm. Tot ik dich eens verween en in schatten warm. Als ik dich zie, dan voel ik mij in de hemel. Vannacht wil ik met dich gelukkig zien. Ze vlogen voorbij, die beelden, ze bleven mij bij. Van Paddeman, mijn ouders huis, ik denk aan vreugde bij je stoes. Papa, beroepsmuzikant, hij reisde door stad en door land. Maar waar er eens af en toe vrij, zaten weer je speelde accordeon en dan zong iedereen. Je speelde accordeon, zo poseerde de lijn. Je speelde accordeon en dan zong
koos hij dat alleen. Je speelde accordeon en dan zong iedereen. Je speelde accordeon, zo koos hij dat alleen. Je speelde accordeon en dan zong iedereen. Met hart en met ziel, muzikaal en subtiel, zo koos hij dat alleen. Je speelde accordeon en dan zong iedereen. Je speelde accordeon tot het laatste refrein. Ik zing vandaag het hoogste lied. Nou, nu verder ga ik niet. Gaan eens lekker op de boot. Maak plezier en heel veel lol. Want vandaag is zondag, tot alles weer een smaak. Het leven is een feest en altijd al geweest. Ja, ik heb die zelf beloofd, dit doet beginnen op. Voor mij werd het vandaag de schoonste dag. Ja, ik heb mezelf beloofd, dit doet beginnen op. Voor mij werd het vandaag de schoonste dag. Want vandaag is zondag, tot alles weer een smaak. Het leven is een feest en altijd al geweest. Ja, ik heb mezelf beloofd, dit doet beginnen op. Voor mij werd het vandaag de schoonste dag. Hey, Oedewappen, in de motor. Samen stappen op ze niet. Op die heb ik lang gewacht, heel veel jaren van mijn leven. En ik had nooit meer gedacht dat ik dit nog zou beleven. Dich keek mij aan en toen wist ik, dit is de man voor het leven. Die beste woorden voor mij, wel om die gemeen leefde geven. In de hemel, in de hemel, in de hemel voel ik mich met die. Ja, ik voel mich in de hemel als ik kijk naar die lachend gezicht. En de liefde die sticht uitstraalt, ruim een hemels gevoel op bij mij. En dan zweef ik met die door de hemel, door de nevende hemel met die. In de hemel, in de hemel, in de hemel voel ik mich met die. Ja, ik voel mich in de hemel als ik kijk naar die lachend gezicht. En de liefde die sticht uitstraalt, kuip een hemels gevoel op bij mij. En dan zweef ik met die door de hemel, door de zevende hemel met die. En dan zweef ik met die door de hemel, door de zevende hemel met die. Yeah! Die hand, die lach, een blij gezicht. De regels van een schoon gedicht. Ach, het lijkt zo gewoon, maar toch is het de wonder. Een kind wat het lacht en nodig wink. Een stuk muziek wat prachtig klinkt. Ach, het lijkt zo gewoon, maar toch is het de wonder.
verdriet. Alles gebeurt goed, vergeet dat niet. La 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 la. La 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 la. Geniet van het leven. Kom op, nog één keer. Laat de zon het niet uit. Ze schijnt toch voor iedereen. Het doet maar geen leven. Dus geniet van het leven. Geweldig! Geweldig! Toppie, toppie! Ja, Move. ja, dan muss ich sagen, leider je dat natürlich für die Zugabe. Nee, Beppie. Wat, Mevrouw Kraft. Mevrouw Kraft, zeg jij? ik moet mich echt even jetzt van het Zeg het eens. Wat mich immer enorm stuurt, Ja? is dat immer iedereen alleen maar drauf raadt dat u niet zo goed zit. Oh. Nee, en ik snap dat niet. Luister, gek. Gooi je wiens in een klein flesjes. En wenn ze nog gaat, hè? En Ik dan? heb bij je contract met dich nog niet, hè? Aha, Move. dus zet zich even. Wegwezen. Nu. Ja, Gauw staan. met de stad tussen de B. Allerliefste Beppie, strooiengeltje van Maastricht. King Modder van... Nee, wat- meneer president. Beppie is dan maar een schwester, hè? En dan gewoon ik over. Staat hier in pagina 7 van mijn contract. Ja, dat Ja, klopt. en dat had een werkcontract, dat kan ik niet zeggen. Allerliefste Beppie, ik ga alleen maar superlatieven om dich te bedanken. Du hast ons hij alle nu laten zien en huren met 10 gouden keel. Dat voor hij graag geen keel nodig gaan. Hè? Nee. Goed zo. Ja, kom maar. Ik krijg een noorderhang wat met u gaat. Dat zullen we nog wel eens zien, meneer president. Beppie, ik wil dich namens de Vod Elverhout en het ganse publicum bedanken. Laten we uitbrengen op de keizerin van het Limburgse leed. Het Sissi onder de zangerinnen. Het vrijwelkrachtig Beppie. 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 Koning, keizer, admiraal, schijten moeten we allemaal. Lieve fietsen, ik vraag dich natuurlijk om even de orde te verrikken. Ja, dat ken ik met een honger. Dan moet ze hongen. Hier. We horen het hier kling bij kling. En lief Beppie. Nee, dat voelt me zo in. Ja, dat dacht ik al. En lief Beppie, du kriegst nun de allereerste, ja, zou ik zeggen, president de Vodorde bij dich op de brust gehangen van mijzelf. Dus zou je zeggen, hang mijn Vod bij dich op de brust nun? Nee, ik bedoel de orde. De orde. De Vodorde van de Sitzung hangt nun een beetje bij dich zo om de nak. Lief Beppie. Lief Beppie, wat kunnen we nog meer doen om dich te bedanken? Ja. Ja, nu tot ze het seks. Ik droom natuurlijk al jaren van een prinses te worden. Ja, Zo maar dat ik is zou er geen niet. prinses van de Vod kunnen worden. Ja, Of ben ik te laat voor? Ben ik te Ja, laat? zeker, prinses van de Vod. Oh, sorry. Ja, Ja, Beppie, dit is dan wat... is ze nog met mij te maken. Steeds niet meer, hoor. Stem. Het deed me leed. Ach, zo jammer. Zo jammer. Maar helaas, kijk, de inschrijftermijn is verlopen. Lei, wat meenst u? We moeten toch gewoon een uitzondering maken? Ja, voor Beppie toch, zie ik. Maar we maken een uitzondering voor Beppie. Ja, we Oh, maken... wat zijn die al voor te kruiveren? Ja, we maken de uitzondering, ja. Ja, Nul en Louis, even de kuring. Even de kuring.
Ja, Peppy, dan moet je even in de midden storen. Ja, weet je? Ja! Let op! Jij met de bier. Help! Me too! Wat Peppy zegt, je hebt van me toe. Weer nog. Dan wil er voor niks met ze maar gaan. In de lengte lopen van je vast. Kijken wie met het weer is. En Oh, dan kun je zich wel achter. En Fijn, hè? En Gerrit? nul. Nee. Sorry, Net genoeg, Bappie. denk ik. Nee, hier Sorry, Bappie. Sorry, Bappie. Oh, wat is de uitslag, Louis? Leider is een Bappie 3 centimeter te klein. En ja, ik ga nog niet proberen met de stoel zo naar voren, maar dat werkt nog niet. En helaas te licht bevonden. Ja, Jammer, Peppy, dat sorry. deed hem niet geleerd. Dan werd ze leider geen concert voorhand zo ons regelen hij in de voet. Maar vielleicht had ze nog niet, wat ze maar zeggen, never prinses, dromen, wil je ons hier zingen met z'n wens. zoveel ik ga doen, hè? Ik word er al bang voor. Ja, nee. Ja. Nee, natuurlijk. Voor die pad is alles Ja, nooit gelegen. Ik doe nog niks. Best Ja, wel dat nooit wil ik wel. gelegen. Het zou me gegeven. Maar hang de Peppy net zo lang de foto's. Nee, ik bedoel, maat Spaas bedoel ik. Kinderen vanzelf. Nee, sorry, Peppy. Wat een chaos, zeg. Ongelooflijk wel. Ja. We zingen nu een liedje doet me streek. We lachen van de gezellen van de Zaan. Een belangrijk stuk historie, gelegen aan de Maas. Een van de schoonste plaatsjes van ons land. De opa heeft de ampa en bompa zien de pap. Familie heet er nog een echte band. Gemaakt van gouden koren, naar is de Maastrichtenaar. En vragen liedjes gewoon de hand in hand. Verjaardag of geboorte, trouwerij, begrafenis. We kunnen echt niet naar huis veel tot het lied gezongen is. Wieze boem la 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 la, wieze boem la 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 la, wieze boem la boem la boem la boem la boem la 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 la, wieze boem la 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 la, wieze boem la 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 la, wieze boem la boem la boem la boem la boem la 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 la. Het zingen van dit liedje had een bekend probleem. Als het begint, dan huurt het niet meer op. Niet meer op? Nee. En bij het ogen door is, vindt iemand toch weer maar. En steekt de ganse kroon weer op de kop. Op de kop? En in je gaat het zachter, dan wel uit volle bros. Dan zingt nog je met tweede stem erop. En jikker in de schenkboekkoer zingt alle nieuwe koer. Dan weer eens duchtig op de dus geklopt. De 80ste reprise, die kunt is hier van dat net. Vuur op, geet er nog haar, ik sleet een moord met een facet. Wieze boem la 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 la, wieze boem la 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 la, wieze boem la boem la boem la boem la boem la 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 la, wieze boem la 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 la, wieze boem la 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 la, wieze boem la boem la boem la boem la boem la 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 la. Ja. Hoe of het leed vandaan komt, dat weet je iets genau. Alleen de luvaloontjes uit mijn streek. Uit mijn streek. De oorsprong is gelegen, toen werd althans gezag. Zo ergens tussen Ambi en de Heeg. De Heeg. De maker van het liedje, hou veel gevul voor tekst. Maar loog niet ergens dichter in de weeg. De moesigheid van gans alleen, we kunnen niet door de heen. De zinken is dus aan het morgenlicht. De gouden combinatie van Pierre Cardin en Ravel is simpel zonder einde, maar nou al met hondervel. Wieze boem la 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 la, wieze boem la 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 la, wieze boem la boem la boem la boem la boem la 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 la, wieze boem la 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 la, wieze boem la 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 la, wieze boem la boem la boem la boem la boem la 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 la.
wiese boom la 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 la. Wiese boom la boom la boom la boom la boom la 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 la. Wiese boom la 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 la. Wiese boom la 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 la. Wiese boom la boom la boom la boom la boom la la la. Wiese boom la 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 la. Wiese boom la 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 la. Boom la boom la boom la boom la boom la la la. Wiese boom la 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 la. Wiese boom la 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 la. Wiese boom la boom la boom la boom la boom la la la. Wiese boom la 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 la. Wiese boom la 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 la. Wiese boom la boom la boom la boom la boom la la la. Wiese boom la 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 la. Wiese boom la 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 la. Wiese boom la boom la boom la boom la boom la la la. Geweldig. Ja. Danke Paul en Leo, danke Paul en Leo, danke Peppi. Zet ze aan de bar, drink diegene. De mensen hebben er nog een beersje voor gehad. En ik moet zeggen, leef lu. En andere aanwezenden, we hadden natuurlijk nog maar weinig kandidaten gehad. We hadden natuurlijk... Ja, maar... Waar is mij in dat programma voor? Wil ze dich niet met de rug op de lu aanzetten? 3 dictoren. Je wil die vervuren zie je niet verheen. Ja, dat snap ik. Maar ja, toen bist je niet teruggekomen in de prinsessenverkiezingen. Dus, ja, het is natuurlijk ook zo lief, dames en heren. Kijk, wenn ze prins of prinses wil werden van de voet, moet ze vastelavondcheck zien. En daarneven, ja, de VOG moet natuurlijk stemmen. Onberispelijk gedrag. En ik weet niet of door het Peppi aan voldeed. Aan dat laatste. Maar joh, laten we even kijken. Louis had het heft in hang. Louis, waar is er Louis? Dat ja. Waar is... Hey, is daar Louis. De eerste. Prins van de voet, met mijn waal en wapenspruch. Mijn plansen, die schwamen, voor ons tezamen. En de pillen, die smagen zo jaar. En de winkel jeder verlagen. De vaste loven ken ik niet kapot. Met prins Louis in de voet. Louis, doe maar eens even rustig aan, hè? Want als kandidaat moest ze ook gekuurd worden, wat? Oh, maar wens toe me geen kuren, mag ik me nog eens Nee, zeggen? ik heb hier een ganse wichtige taak hierboven. Nou, dan kunt u dat even doen. En Misschien kan ik Beppie even helpen. Jazeker, Beppie heeft hier ook kuur. Samen met Ronald. Beppie, kuren met Jotjan. Meisjes worden niet gehad. Meneer de president. Nee, ik bedoel... Ja. En dan heb je over kruis en dan trek je. Is er al blauw? Nee, ja. En dan had het gehoord, Beppie. Nee, ook niet. Oh nee. Dat is buiten awesome volgens mij. Ja, dat deed me geleerd. Niet. Wat? De wingbulen, die mengen sowieso alle... Weg waar bij de stinkst tot in oren de wind. Je mengt je dat je al maar 2 eier meer aan voet had, wa? Daar ken ik toch ook gewoon bij. Louis, het spitst mich ten zeerste, maar dat is afgevallen. Maar dan nu, het was eigenlijk alleen maar, zeg maar, dekmantel. Want ik wist je nou wat je wilt. Oh ja? En alleen, één ding in mijn leven is die gelukkig maken. Voor die had ik dat wat je wilt. Een prinses. Oh. Een prinses. De prinses van de gevallen vrouwen. De mooiste vrouw van keer en heen en weer. Door staar
Fakadier. Prinses Sylvia. Butenmars. Ich war ja nicht gevallen. Nee, ich war mich dus even gewoon soigneren. Op te vallen als kandidaat. Ja. Mag ik? Geef dich Blut, ich bedoel, spreek dich aus. Spreek dich gewoon aus mit den Wahlen, wo besprochen. Ik ben geboren in Maastricht en opgegroeid in Keer. Ik heb nog geen vrijer, maar wil dat wel heel geer. Nee, ben er niet. En just wie Bakpie zink, droom ik al lang ervan als prinses te zien en te vinden mijn man. Innen met te lachen en ogen met te chansen. En dan nog jarenlang veel poemelen en dansen. Met mij als prinses wordt het feest in de vod. En ken de vastenavond, hij neemt me. Kom op. Geweldig. Wat een promise. Ja, lief Sylvia, toen werd ze nog gekuurd door de kuurmeester en de handlanger door Louis. Alleen maar kuren, wat, Louis? En een 89. En een 89. Wat is het? En een uur? Ding aan de brillen, jongen. Ding aan de brillen. En Louis weer? Nee, dat je hem niet werden. Nee? Nee, dan moet nog eens veel aan je soesterd werden. Oh. Oké. Ja, dat is al kapot van binnen. Lief meisje verkeer. Marinus Roes. Het is een jaar vastelovend, het is pure humor. Leven fietsen. Ik mag wel naar hongen. Ja, zeker. Pak dich je wel eens de voetorde. Best gezegd, de president de voetorde. Los hem dich omhangen. Lief Sylvia. Van mijn fietsen het Carlijn. En denk dra. Wat eenmaal is afgezegd. Kan niet meer draaien gezegd werden. Een thema vuurwagen, houden vier, een goed idee. En een dikke bulles van papiermaché. Vier hamerde en schuisterde bis 3 uur in de nacht. Het wordt allemaal goed en verschunder dan verwacht. Vier bouwden in een bloemenschuurke van de kolenfrans. Maar wie je endelijk verig wordt, toen zag je Instagram. En nu wat zag hij? Daar komen van Oes van zijn leven met de boete. Dat kind van Oes van zijn leven uit de schuur. Daar komen van Oes van zijn leven met de boete. Dat kind van Oes van zijn leven doorgeduurd. In de boekel van het deuntje. En de nerven ram kapot. Daar komen van Oes van zijn leven met de boete. 2-maal afgezegd en nog te kop. 4 handen aangetrokken en met 11 man geduid. De waan voor even veel te goed gegruid. Wat had voor ons geregeld, al dat duvel geprobeerd. Van al dat zorgen is ons bouwde waan verschangeleerd. 4 handgetjes op lager, maar vervliegen het niet goed. Nu belt er met de brandweer, want er op de vlucht aloen. Ja! Toen komen verloed van zijn leven met de boete. Dat ding verloed van zijn leven uit de schuur. Toen komen verloed van zijn leven met
ging van ons van zijn leven doorgeduurd. In de boekel van het duien en de nerven ram kapot. Toen komen van ons van zijn leven met mijn boete. 2 maal afgezegd en nog te kop. 4 handen met de deur gezegd en handen heng voor kweerten. 4 duinen van de eerste vlieg, dat kennen 4 vergeten. Toen komen van ons van zijn leven met mijn boete. Dat kind van ons van zijn leven hoe te schuur. Dan komen van ons van zijn leven met nog boete. Dat ging van ons van zijn leven doorgeduurd. In de boekel van het duien en de nerven ram kapot. Dan komen van ons van zijn leven met nog boete. 2 maal afgezegd en nog te kop. 2 maal afgezegd en nog te kop. Geweldig, geweldig. Lieve Paul en Leo, wenn voor u niet houden. Wil voor u hier nog een meer weer? Grapje. Hey, prins, prinses, Carlijn, wat? Het werd nu pas richtig fest. Say yes to the fest. Lief, Stink en Schwan, Eschbakkiebel. Wel u voor mij, de meest indrukwekkende, onverjäsliche, bitte maar spel. President, leefvolk van de vod, daar gaan nog vuur stellen. Prinses Patty Pempem, het eerste tot en met de laatste, allereerste vodhoegeet. President, daar ga ik verzoeken de hoegeet in te kleien. Zeker, lieve fietsen, hoe heet empvang van zijn nacht? Het zegen van de würdigheid. En dat u je woon de kop los had met de vaste lommen tot scepter. En daar ik dan door Louis voren. Nee, door Louis ja niet, maar met een fietsen. De nieuwe prins te decoreren en hem de narrekap met het stijgen met veer in de voet. Nee, ik bedoel stijgen met veer op de hond. Ik heb dich begrepen. En dan brengen we natuurlijk nun ook al is ze nog niet gezeerd, leef vaste lommen checken, lieve voetenkroeveren en voetenkroeverinneren, het dreigvacht kräftig, Prins Patty Pem, de Bond. Jazeker, geweldig. En dan loesteren we natuurlijk. Wenn da alles te ver moet hängen, genau. Ja, richtig, fietsen. Toen fängt ze dat te leren. Geweldig. En dan vroegen we direct aan het nu. Oh, kijk eens wie er steht. Geef hem een applaus. Lief prinses Patty Pempem van de eerste tot en met de laatste. Jef Oostin en Waal en Wopenspruch. Leeflui van de vod. Ten eerste, geneet van vastelavond. Maak spas en geen stress. Want hier steekt voor u de votte prinses. Ja. In spas zal ik vuur gaan, dat is gewis. Best dat alle lui zagen, dat had ik gemis. Allah. Ja, geweldig.
En als we oesroepen, lief dames en heren, en voor de groep herinneren. En warme drijfvaart krachtig op de lange wal en worpenswoord. De prinses! Allah! De bom! Allah! En we danken natuurlijk het Pievenswaan combo, hey, wat vuur steekt. En los nu iedereen de bühne op, de fotografen, de Zeitung, de radio, de televisie. En doe je eens ook even de jongen, doe begeleid hem naar de orgel, daar kunnen foto's gemaakt worden. Met het publicum, ons het publicum, met die foto's willen maken, denk eraan aan de VOG, aan een spak voor naar de vuurstelling. En dan is het niet zo ongezouten. Geweldig, maar foto's, jazeker. Peppy, wenn ze erbij is, dan werd hij des te groter. Jazeker. En dan voor we natuurlijk. Dan voor we Paul en Leo. Niet ze goed bijzoomen, je vellers. Ja, geweldig. En terwijl er foto's gemaakt werden, direct komen natuurlijk de paparazzi. Huren voor het nieuwste lidjaar. Toen has het gehad, maar toen vindt ze het niet meer. En maandenlang has ze gezocht. Al woont ze niet met voet, door wind blies zich druk. Zo blies ze aan Limburg verknocht. Het mommengezicht, verkleien verplicht. De oven, de zitting, het bal. Met Frungagentier, het warme bad van Oostenrijk, door Breuzel en Vulstomme kaal. Dat had ik gemist. Dat had ik gemist. Met vallen en opstaan, niet stoppen met doorgaan, dat had ik gemist. Dat had ik gemist. Dat had ik gemist. Dat boetegewone, dat rood, geel en groene, wat carnaval is. De onzin tradities, de nachtbij regeer. Het gekke in het schans normaal. De intolerance, 3 dagen met vakantie, een paar dagen losse moraal. Shower en shower, get jonger, get ouder. Ne bonte gekleurde doorheen. De optochtgenoten, dat Limburg te stroten. In vuurstelling, zomer en tree. Dat had ik gemist. En dat had ik gemist. Met vallen en opstaan, die stoppen met doorgaan, dat had ik gemist. Dat had ik gemist. En dat had ik gemist. En dat boetegewone, dat rood, geel en groene, wat carnaval is. Wat doet veel aan, wat mag ons zo gek? Wat is met 10 dag met ons los? Het pak zich bij je, niks kilo's OD. En door is het toch een begos. En dat had ik gemist. En dat had ik gemist. Dat vallen en opstaan, niet stoppen met doorgaan, dat had ik gemist. En dat had ik gemist. En dat had ik gemist. En dat boetegewone, dat rood, geel en groene, wat carnaval is. Dat had ik gemist. En dat had ik gemist. En dat boetegewone, dat rood, geel en groene, wat carnaval is.
vasteloven checken. Danke, dat wordt het dan. Onze allereerste Hengel en Harold President, ik heb wel vielleicht nog een wichtige mededeling. En dat is wel de laatste. Door Nul en ik. Ja, ik en Louis, we hadden wel een heel belangrijke mededeling. Ja. Okay. Je had namelijk besloten net om de... De voordat ze nemen. Nee, door Nul zeg maar als kastelein. Ja. En ik als het ware als het brein doorbij dan. Ja. En mijn zorg, ik ga iets contacten met het zus al je laat, het weet je regelen. Aha, ja, maar dat is het schönste wat is. schön. Dan zullen we namelijk in 2024 al wermen voor het zien te maken. Ja, meneer de president. Nee, dan is toch wel veel water door de Komerbak gestrooid. Ja, dat is waar. Joh. Dat is- Nee, laat dat geweten, alstublieft. Hè. Wie dat leeft, dat zorgt. Ja. Zullen we hier anders maar eens gewoon gaan vieren? Ja. Nou. Vasteloven! De overschwiete kleier, die worden nooit bewaard. Wat bier nog voor stof voor, dat moet bij je geschaad. De man nog door met poetsen, al hoeft dat dukke strijd. Want wanneer de kerel langskomt, dan worden ze niet meer kwijt. En zijn de zoveel werken, kom her wel door de stroom. Verhingen op zijn kerken, zong hij daar in de moord. Loemelee, loemelee. Hallelummele, kom kijken eens in de kist, ja. Loemelee, loemelee. Laat eens kijken wat bij je gezuiver is. Loemelee, loemelee. Kom hij door met een best niet zo verlegen. Ik de pungel aan de woord, dan is hem niet het maar de vrouw. Vult het met, of vult het tegen, ja. Loemelee, de nederbelee. Wie meer maar hoog gezuimerd, wie beter worden douche. Al hou me de indruk, daar heb ik goed gevoeld. Vuren een pungel loemelen, maar voor zo wie ik ging. Kreeg me een gans knippukke, niet goed door wie in een ping. De windvogel, een moeilijke, een pieke gans vereerd. Al horen het klinkt brullen, wordt toch de buiten weer. Loemelee, loemelee. Hallelummele, kom kijken eens in de kist, ja. Loemelee, loemelee. Laat eens kijken wat bij je gezuiver is. Loemelee, loemelee. Kom hij door met den best niet zo verlegen. Ik de pungel aan de woord, dan is hem blied het maar de vrouw. Vul het met, of vul het tegen, ja. Loemelee. Wat houden vierdags nerven, want hij het wogen gong. Want nu slot hij geblieken, wat of er overvong. En wenn dit juiste middel wordt, dan gongt ze door geen hoes. Hij snapt dus wat ze kriegen, kost jou zelfs de chicste blouse. Het stukje van de opa, de lakens van het bed. De pungel van de pap en van de oma het corset. Loemelee, loemelee. Hallelummele, kom kijken eens in de kist, ja. Loemelee, loemelee. Laat eens kijken wat bij je gezuiver is. Loemelee, loemelee. Kom maar hij door met den best niet zo verlegen. Ik de pungel aan de woord, dan is hem niet het maar de vrouw. Vult het met, of vult het tegen. Nog een voor de allerlaatste keer de kuppen. 1, 2, 3. Loemelee, loemelee, loemelee. Hallelummele, kom kijken eens in de kist, ja. Loemelee, loemelee. Laat eens kijken wat bij je gezuiver is. Loemelee, loemelee. Kom maar hij door met den best niet zo verlegen.
Heeft de pukkel aan de bocht, dan is de vrienden verder voor. Veld het met, of veld het tegen. De windvogelen moeilijke gekriks van Porselein. Met de hartelijke gerust van Loemel, Paul en Loemelé. Hey! Dank u. Merci. Merci, merci. Stellig vuurne klingenplein, misschien van Lingenboom erbij. Een kruising in het centrum van de stad. Het broeste van bedrijvigheid, van leven en gezelligheid. In plaats waar ooit de tram gevaren had. In Bierschaf nu en wat voor een, log Lingen een goed kruis versteen. En eenmaal wordt er stemming in de boot. De hergot trok zich dat niet aan. Hij stond door met de rug op aan. En bij de bieg kwam alles toch weer goed. Laat ik huren. Hing ik een hergotsvot. Jo, hing ik een hergotsvot. Laatste glaasje goed verschot. Hing ik een hergotsvot. Hing ik een hergotsvot. Jo, hing ik een hergotsvot. Laatste glaasje goed verschot. Hing ik een hergotsvot. Ja. Uit Holland of uit Engeland, van Jiekerang en Jiekerstand, dat Jiekerganger voelt zich door wie heen. En hou me zich bij je gepak, dat wordt nog vlot het keugemak. Gesprek en ei in dubbele met zin. En waar het doepen dagen door, en wil me weg op Imago, dan wordt het stukje duks een goed probleem. Wat wil me dat een roet gaat vlot, dan voel me zich de box kapot. Ik vraag je wie vertelt ze zo gaat heen. Ja! Hing ik een hergotsvot, jo, hing ik een hergotsvot. Dan voel ik mich de box kapot. Hing ik een hergotsvot, hing ik een hergotsvot, jo, hing ik een hergotsvot. Laatste glaasje goed verschot, hing ik een hergotsvot. En doe die, kom op! Jo, hing ik een hergotsvot. Laatste glaasje goed verschot. Hing ik een hergotsvot. Hing ik een hergotsvot. Jo, hing ik een hergotsvot. Laatste glaasje goed verschot. Hing ik een hergotsvot. Hatsé! Merci. Dank je. En de band. Merci. Dankjewel. Bis dan, joh. Hoi.
Dankjewel. Toppie. Merci. Dankjewel. Super.